staan vandaag bij de Sint-Annestraat in Sluis. Dit oude vervallen gebouw hier achter me staat bekend als het Humpje. In 1992 is het opgekocht en sindsdien is er weinig meer aan gedaan. Van de gemeente moet de eigenaar ervoor zorgen dat de waterschade gelimiteerd is. En de eigenaar moet nu de komende 6 weken gaan beslissen hoe hij dit gaat oplossen. Als hij hier geen oplossing voor vindt, moet hij een dwangsom betalen. Wij gaan eens kijken hoe het er van binnen uitziet en hoe erg de schade is. Kunnen jullie wat vertellen over het Humpje? Wat ik er nog van weet is dat het vroeger een tehuis was voor gehandicapte kinderen. Ik heb het alleen maar meegemaakt als een bouwval. Ik ken het zoals het er nu bij staat. Alleen vroeger was het nog wel iets... Nu staan er helemaal geloof ik hekken omheen. En ik heb nog wel geweten dat er mensen wel eens daar bij de ruïne... hoe noem je het? Trouwreportages maakten. Toen zag het er redelijk uit. Ik ben er nog eens geweest, toen was er een veiling. Ik ben er zelf nooit geweest. En dan zag het er op zich binnen nog redelijk uit. En ik vind het een prachtig pand. Was, ja. Maar er valt iets van te maken als iemand er geld tegenaan wil gooien natuurlijk. En wat vindt u ervan dat het van de gemeente weer gerenoveerd moet worden eigenlijk? Zeggen wel goed denk ik, ja. Van mij mag het wel, Ik moet eerlijk zeggen, nou, als ik nu richting België rijd en ik rijd daar langs, dan vergeet ik dat het er is. Het staat natuurlijk ook een beetje naar achteren. Maar ja, het is eigenlijk geen reclame voor Sluis. Nee, dus, er valt iets moois van te maken. Ja, ik denk dat het niet slecht is dat daar wat mee gebeurt. We zijn het beide over eens.